Het aanbrengen van gewenst groen in een bestaande verharding was een ingrijpende klus. Vanaf nu kan het op een hele eenvoudige manier door het aanbrengen van de groene tegel. Mijn naam is Koen Wijnhoven van Wijnhoven Groenadvies. In het dagelijkse leven houd ik mij bezig met de planvorming van aanleg- en onderhoudsprojecten in de buitenruimte. Dit is het prototype van de groene tegel. De groene tegel is een gietijzeren damwand van 30 x 30 cm en 18 cm hoog. Door het verwijderen van een trottoirtegel wordt al ruimte gemaakt voor de groene tegel. De damwand wordt aangebracht in het zandbed tot net onder de bovenkant van de verharding, zodat het geen obstakel vormt. Het zand binnen de damwand wordt verwijderd en potgrond of teelaarde wordt aangebracht om een goede voedingsbodem voor de beplanting te creëren. Het grote voordeel van dit systeem is dat het hemelwater op een eenvoudige manier kan infiltreren in de ondergrond, wat weer een bijdrage levert aan de infiltratie van hemelwater tijdens extreme neerslag. Kort samengevat, de groene tegel zorgt voor een snelle vergroening van de buitenruimte met minimale middelen en eenvoudige kosten. Voor de ontwikkeling van dit product ben ik op zoek naar de juiste personen die mij kunnen ondersteunen bij het productieproces en bij de marketing, zodat de groene tegel op de juiste plaatsen terechtkomt en zo een bijdrage kan leveren aan een leefbare buitenruimte.